Hey, leuk dat je kijkt naar Beauty News deel 2. Vandaag ga ik weer een hele hoop bespreken, want ik heb weer leuke producten om te laten zien aan jullie. En ik ga de winnares van de vorige winactie bekend maken. Blijf dus vooral lekker kijken. Dit is Beauty News deel 2. Ik ben trouwens gewoon op dezelfde naam gebleven. Beauty News vond ik toch wel heel erg toepasselijk en lekker kort. Het waren wel hele leuke namen, maar omdat ik ook vaak merken en dat soort dingen in titels wil zetten. Of dingen in titels wil zetten, dat het niet helemaal te lang wordt, zeg maar. Dus ik heb het gehouden bij Beauty News en ik hoop dat jullie dat allemaal leuk vinden. Vorige keer in Beauty News, dat was de allereerste Beauty News, had ik een winactie. En daar konden jullie het pakket van Dermolin winnen. Jullie konden een deo winnen, een douchegel, een yogamat en een drinkbeker. En de winnares is uitgekozen en ik zal haar zo snel mogelijk mailen. Of dat heb ik misschien al gedaan. Ik neem deze video van tevoren op, dus vandaar. De winnares zal nu even in beeld staan. En ik wens je heel veel plezier met het pakket. En hopelijk vind je het leuk. Dus het pakket komt zo snel mogelijk naar je toe. Dan gaan we door naar het echte beauty nieuws. Ik heb echt weer een hele doos met allemaal leuke nieuwtjes en dingetjes. Ik pak er gewoon even wat uit. Dit kreeg ik afgelopen week binnen. Dit is een scrub salt van Greenland. Greenland is een merk die ik al een tijdje ken. De verpakking vind ik echt super gaaf met dat zilverachtige. Ik heb de geur kokos mandarijn gekozen. Ik hou heel erg van kokos. En ja, mandarijn, ja, dat is dan dat het erbij zit. Maar dit is dus een scrub zout. Het is dus los zout met een lekkere geur. En het ruikt heel zoet, heel lekker zoet. Dus je zou wel denken dat het suiker is. Ik heb hem al gebruikt en het ruikt echt super lekker. Je huid wordt uiteraard super zacht van, want dat scrubt gewoon heel goed. En ik vind droog zout toch altijd wel wat fijner dan potjes of scrub met een scrub gel-achtig. Ik vind dat het toch minder scrubdeeltjes heeft. Gaat sneller op en hier doe je gewoon lekker lang mee. En ik vind het gewoon super fijn en de geur is lovely. Dus dit wilde ik even met jullie delen. Deze zet ik ook voor €9,95 voor de mensen die het willen weten. Op de Greenland site. Hier komt waarschijnlijk ook een review van op mijn blog. Dus dat is ook misschien wel een leuk nieuwtje. Het volgende kreeg ik vanochtend binnen. Dat is wel heel toevallig. Ik wachtte er al op, maar ik dacht van ja, misschien anders dan doe ik het in de volgende beauty news. Want ik moest vandaag gaan filmen. Dit is namelijk de Embryolisse crème. Embryolisse bestaat 65 jaar. Ik zal even het persbericht erbij pakken. En ter gelegenheid van dit succes wordt de LED crème concentré in een gouden editie gelanceerd. Het is eigenlijk de originele crème, maar dan gewoon in een mooie gouden verpakking. Dus dat is natuurlijk wel heel chic en zo. Een paar jaar geleden zag ik een video van Beauty Gloss van Masha over deze crème en over het product van Embryolisse. Ik was er ontzettend benieuwd naar, heel erg enthousiast. Omdat dit is een crème die is heel erg geschikt voor allerlei soorten huidtypes. Dus over hele extreme gevoelige huidtypes, mensen met acne. En aangezien ik best wel een heel erg gemengde, maar ook gevoelige huid heb. Dus af en toe vet, maar ook behoorlijk gevoelig en droog. Was ik hier heel benieuwd naar. Ik dacht, ja, als dit nou iets is voor mijn huid. Maar goed, ik heb er nooit echt aan aandacht aan besteed van, oh, dat wil ik wel eens proberen. Ook omdat het wel iets prijziger is dan de normale crèmes die ik koop. Hij is namelijk €18,50. En dat vind ik toch net wat boven mijn budget. Maar goed, toen kreeg ik deze dus vandaag. En toen, ja, ga ik hem natuurlijk snel uitproberen. Ook hier komt een review over, want ik ben heel benieuwd naar deze crème natuurlijk. Super cool dat hij in een goud jasje zit. Dat vind ik wel heel leuk. Ik heb hem dus al een beetje getest. Ik heb hem op de foto gezet, want dan kan ik hem lekker laten zien aan jullie. Ik ben heel benieuwd hoe deze gaat bevallen. En ik ga deze dus echt nu gebruiken als dag- en nachtcrème. Wil je meer informatie erover, dan kan je die vinden in de blogpost die ik hierover ga schrijven. Want ik heb een nieuw persbericht gekregen, maar dat vind ik nu een beetje overbodig om allemaal te vertellen. Dan, nog meer leuk nieuws. Even kijken. Ik heb hier twee lakjes van Sally Hansen. Dit bestaat al een tijdje. Maar ik wilde dit heel graag testen. En deze heb ik opgehad. Dit zijn de Gel Miracle Gel nagellakjes van Sally Hansen. Dit is de kleur 180, Rosy Riveter. En dit is dus de topcoat, die heb je nodig. Wat eigenlijk het ding is, dit is gel nagellak die je zonder lamp kunt gebruiken. Ik was heel benieuwd hiernaar natuurlijk, of dit nou echt daadwerkelijk werkt. Ik heb nog nooit de nagellak geprobeerd met lamp, omdat het... maar ik was hier heel benieuwd naar. Ik heb het opgehad en ik moet zeggen, het bleef niet langer zitten dan... en toen ging mijn mooie ding uit die ik had gemaakt.
Goed, dus ik had deze getest. Ik moet zeggen, ze bleven niet heel veel langer zitten dan normale nagellak bij mij. Moet ik wel zeggen dat ik best wel wat flink dingen heb gedaan met mijn handen en mijn nagels en zo. Maar goed, het zou niet uit moeten maken. Ik heb sowieso met nagellak altijd wel dat het er heel snel afgaat en dat het heel snel chipt en zo. Maar ik had niet het idee dat het met deze langer bleef zitten. Kortom, ik ben er niet heel tevreden over. Dus dat is wel zonde, want het zijn toch potjes van 11,95 volgens mij, 11,99 per stuk. En dan ben je toch snel wel weer flink wat geld kwijt voor iets wat eigenlijk helemaal niet werkt. Nou goed, er zullen mensen zijn die dit wel heel fijn vinden. Die hebben misschien zelf ook gewoon wat sterkere nagels, want die kunnen met een normale nagellak ook wat langer doen met ja, mooie nagels, zeg maar. Goed, bij mij werkt het dus niet. Een ander nieuwtje. Ik was een paar dagen geleden bij het BFF event en daar stond de stand van Essence. En daar heb ik wat nieuwe producten meegenomen van de nieuwe collectie voornamelijk. Ook zag ik deze nagellakjes, een van de pastels, de I Love Trends van Essence in de kleur 03 I'm So Fluffy. En daarbij zag ik een XXL volume gel look plumping topcoat. Hele mond vol. Nou, wat doet deze topcoat? Deze topcoat laat je nagellak eruit zien alsof je gel nagellak op hebt. Het is wat dikker, het is wat glanzender en het zou heel goed moeten blijven zitten. Nou, wat ik wel vond, het zag er heel mooi uit voor 1, 2 dagen. Maar goed, dat heb ik meestal met nagellak. En ik vond, omdat deze nagellak mat is, vond ik de glans toch iets minder. Dus het kan zijn dat het te maken heeft met deze nagellak, omdat ik die eronder had. Goed, ik was wel redelijk tevreden over dit setje. Ik vond het wel leuk. Mooie kleurtjes. En deze is ook wel leuk om te hebben. Verder zag ik ook nog een nieuwe mascara met een hele aparte dop. Dit is een beetje rubberachtig. De Lash Princess False Lash Effect mascara. Ga ik reviewen als mijn oude andere mascara op is. Verder zag ik ook twee lipglossjes. XXL Long Lasting Lipgloss en een XXL Nude. Allebei ja, mooie lipglossjes. Ik heb de bovenste nu ook op. Onder andere over een lipstick heen. Ik heb de Soft Nude en Just Nude. Dus allemaal mooie nude kleurtjes. En deze is trouwens mat. Heeft een beetje een rare finish. Hij droogt niet helemaal droog op. Hij heeft wel een, ik weet niet, een beetje een rare toplaag, zeg maar. En als laatste heb ik deze mooie twee cream producten van Essence. So Glow heet het en So Blush. Dit is een highlighter in Look on the Bright Side 10. En dit is een cream to powder highlighter. Dus als je het aanbrengt op je huid, dan wordt het wat poederiger. Het blijft niet heel vettig of zo. Dit is een So Blush Sweet as Peach. Ook nummer 10. En dit is gewoon een mooie peachy blush. En ik had weinig peachy blushes, want die waren allemaal een beetje op. Dus dat. Dan heeft Catrice binnenkort weer een nieuwe collectie. Namelijk de DOS Limited Edition. Ik zal even informatie erbij pakken. Eind maart tot en met half mei zal deze collectie verkrijgbaar zijn. Wat je in deze collectie ziet zijn voornamelijk veel poppen, wimpers, mooie mascara's die een beetje dat poppen effect geven. Misschien een tikkeltje tegen de spinnenpoten aan, daar ben ik wel een beetje bang voor. Leuke producten, een aparte blush zat er ook in met een soort bolling-achtig. Aparte collectie met een leuke print op alle producten. Spreekt me niet heel aan, er zitten niet heel veel producten in de collectie. Maar het is natuurlijk wel leuk als je van poppen dingetjes houdt. Of juist van die poppen wimpers. Dat is in ieder geval weer het nieuws van Catrice. Die dus over een tijdje weer met een nieuwe collectie komt. Oké, mijn camera is erbij opgehouden. Dus ik moet even verder met de andere camera om even af te sluiten. Dit was in ieder geval Beauty News deel 2. Volgende keer heb ik weer nieuwe producten, nieuwe limited editions en nieuwe dingetjes om over te vertellen. En ik ben super excited. De nieuwe Beauty News zal over 2 à 3 of 4 weken weer verschijnen. Ik hoop dat jullie het allemaal leuk vonden en dat jullie meer nieuwe producten hebben leren kennen of wat dan ook. Laat zeker je reactie achter met nieuwe producten die jij hebt gespot of nieuwtjes in Beautyland die jij leuk vindt om te delen. Laat het zeker achter. En als je deze video leuk vond, zeker even een duimpje omhoog.
Dit was de video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Hieronder zie je een subscribe button. En daar kan je op klikken als je dat nog niet hebt gedaan. Kan je gratis geabonneerd zijn op mijn kanaal. En blijf je op de hoogte van al mijn video's. En daaronder zie je nog twee video's waar je ook op kunt klikken. Zoals Beauty News deel 1 en nog een andere leuke video. Genoeg om te kijken dus klik lekker verder. En hopelijk zie ik jullie volgende keer weer. Later, doei!